Van harte goeiedag, welkom in Dubai voor update nummer 3. Als je de afgelopen 2 afleveringen nog niet gezien hebt, ga naar onze YouTube pagina en bekijk ze daar. Maar in deze aflevering, zoals ik in de vorige uitzending heb gezegd, zal het heel veel gaan over entertainment. Want onze artiesten zijn hier in Dubai en deze weken staan in het kader van onze cultuur overbrengen op de rest van de wereld. Dat gaat u in deze aflevering allemaal zien. En we hadden een heel speciaal bezoekje. Dus sit back, relax en laten we genieten van een nieuwe update vanuit Dubai. Ja, laten we beginnen met een van onze allereerste grote performances hier in Dubai op Earth Stage. Earth Stage is in het district waarin we zitten, Sustainability District. Klein beetje verder daar naartoe, dan kom je terecht op Earth Stage. En daar hebben we, zoals ik eerder aangaf, een van onze eerste grote performances gegeven. We hebben een beetje van alle culturen naar voren proberen te brengen. Dus laten we eventjes gaan naar Earth Stage, waar wij eigenlijk onze eerste grote performance hier hebben gehad in Dubai. पूजाचार एक दंत चंद्रमा ललाट राजे ब्रह्मा विष्णु महेश ताल दे नृपत गावे अति विचित्र गणनाथ आज मृदंग बजावे मृदंग बजावे मृदंग बजावे Ja, het was een succes. We hebben heel veel aandacht gekregen. Mensen liepen langs en zijn uiteindelijk gestopt om te blijven daar bij Earth Stage. En we spraken zelfs 2 mensen. Eentje daarvan was helemaal uit Duitsland en de andere in ons eigen continent Colombia. Beiden waren enorm onder de indruk over wat we hebben neergezet daar. En een aantal van de mensen die daar waren zijn zelfs geïnteresseerd om naar Suriname te komen. Maar laten we gaan luisteren naar 2 van de reacties. Hello, my name is Mona. I'm from Germany. Hi Mona, did you enjoy the performance? Yes, it was really great. Yes, the show was great. I learned so many new things about Suriname. It was really nice. What did you learn about Suriname? That Suriname has so many different nationalities, or different groups, different nations of people, and they have different types of arts, of songs, music, dances. This is really nice. I didn't know because it's such a small country and it contains so many different varieties of arts. It's really nice. Hey, I just from Colombia, I came for holidays and I just took the day for coming to the Expo 2020. I was nearby to the Maldivian and I just saw there is a show in 10 minutes. I just stayed here, it was amazing. So the performance for Norma was amazing. So really, really nice. What was your favorite part about the performance? I like the ones, the man with the drums. So that was really nice because we are here in an Arabic country and I thought, yeah, drums are only popular in Arabic country, but no, it's not true. So you also have the drums in other parts of the company, of countries. That's... Is it similar to South American music, what you've heard today, or not really? I think it's the same feeling. So I'm from Colombia, I speak Spanish, you are from Suriname, you have another language, and a lot of Indian people in your country. But
we are all the same. So music is like a language, like a same feeling. It's not the music I usually listen to at my home, but it was amazing. I mean, so I didn't know that part of Suriname. It would be nice, yes. Definitely I would like to do a short trip or something. I don't know where to go, but I will have a TV show or a TV document and we'll do some research about it. Yeah. Look, I didn't know it was a lot of nationalities. You already told me there is a lot of Indian people in Suriname. I didn't know that. It was really amazing. That dancing with the hands and so on was fantastic. But if you ask me, to be honest, that kind of performance with Norma and Jason was the best part for me. Ja, blij te horen natuurlijk dat wij Suriname op de wereldkaart zetten en dat mensen oprecht geïnteresseerd zijn in ons land. Maar eventjes terug naar de performances. Als je goed hebt geluisterd naar met name de performance van Norma, klinkt de liedje een klein beetje anders dan wat we gewend zijn. Het is een beetje een smoothere versie, het is een beetje een jazzy-achtige versie van het normaal nummer dat we kennen. En dit is een beetje in elkaar gezet door eigenlijk de samenwerking tussen Jason en Norma. Maar laten we gaan luisteren wat het idee was van Jason van de superhit van Norma. Zo, hoe doe je langer op voor Norma, mijn man? Nee, dus weet je wat ding is? Ik heb Norma gezien vorig jaar in mijn Luca-clip. En toen ze me hebben gevraagd om mee te doen aan dit project, heb ik gehoord dat Norma ook zou participeren. Zei ik van, oké, weet je wat, eenmaal ik in die jazz-vibe zit, ga ik iets jazzy proberen te doen met dat lied van Norma, om het toch uit die danssfeer te halen en dat ze meer de story kan vertellen op een jazz manier. Dus dan mis het apoku en vanaf heb ik het voor het eerst laten horen aan het publiek. En de mabel loving. Waarom heb je het zo aangepakt? Omdat ik jazzartiest ben en ik probeer zoveel mogelijk bruggen te bouwen naar andere artiesten toe. Zodat ik zo kan wijzen dat we kunnen fuseren. Want ik hou van fuseren met Surinaamse elementen werken om iets nieuws te creëren. En? Hoe heeft Norma het gedaan? Ja. Als ik luister naar de reacties. En ja, de crowd went crazy. So, en ik ben heel blij, want ja, ik heb het echt voor het eerst getest. En everybody loved it. So, she did her thing. En dan dans je nog erbij ook toe. Ja, natuurlijk erg knap wat die Surinaamse artiesten samen kunnen doen. Ik wil bijna zeggen dat het speciaal voor dit evenement die jazzvorm is gemaakt. Het is in elk geval voor het eerst hier afgespeeld. Dus unieke beelden die jullie uiteraard hebben gekregen. Maar uiteraard erg mooi dat Jason en Norma dit samen gedaan hebben. Hiervoorin was er een paar dagen terug een heel speciaal moment. We hadden bezoek van een van de grootste Surinamers die ooit geboren is in ons land. Ik heb het over niemand minder dan Clarence Seedorf. Clarence Seedorf was op bezoek bij ons paviljoen en die beelden willen jullie uiteraard niet ontnemen. En daarmee willen we ook afsluiten met een mooie, spectaculaire beelden van Clarence Seedorf hier in het paviljoen. Dat is het voor deze update. Blijf ons volgen. Blijf ons volgen via social media, via YouTube, Instagram en Facebook. En de volgende update kreeg u alles te zien over onze onafhankelijkheidsdag hier in Dubai. En onze National Day op de 27e, wanneer onze president naar Dubai komt. Dus blijf ons volgen nogmaals. En wij verlaten elkaar met de prachtige beelden van Clarence Seedorf. Ik ben Dion Brunings en we zien elkaar snel terug. Bye bye.